Ons leven heeft betekenis als hij in ons is. Bethlehem Ephratha, uit jou zal voor mij iemand voortkomen die over Israël zal regeren, Misha 5 vers 1. Shalom, geliefde vrienden van de Heer Jezus Christus. Bethlehem is een kleine stad. Dankzij de geboorte van Jezus in dat kleine stadje, de profetie van Misha zoals geschreven in de lezing van vandaag, werd het kleine Bethlehem beroemd in het universum. Het allerbelangrijkste is dat de profetie over de stad werd vervuld. Maar jij, o Bethlehem Ephratha, jij minste van de families van Juda, uit jou zal voor mij iemand voortkomen die over Israël zal regeren, wiens begin teruggaat tot de oudheid, uit de tijd. Sinds mensenheugenis is Misha 5 vers 1 nu een stad die betekenis heeft vanwege de geboorte van Jezus Christus. Geldt voor ons niet hetzelfde? Als Christus in ons komt wonen, zijn we veranderd. We zijn niet langer gewone mensen, maar we worden de woonplaats van de Heilige Geest, de Geest van Jezus Christus. Hoe trots ik ook ben, onze identiteit en toekomst zijn door hem bezegeld. Dit feit is net zo zeker als een stad die bekend wordt vanwege de belangrijke mensen die er geboren zijn. Binnenkort gaan we december in, de maand van Kerstmis. De tijd voorafgaand aan de geboorte van Christus wordt gevierd als een tijd van wachten, mensen kennen het als Advent. Het moment waarop we vergezeld worden door de Heer Jezus Christus, is een moment vol genade en zegeningen. Hij de Vader, de Schepper, was blij een mens te worden, zijn naam is Jezus. Wie we ook zijn, wat onze religie ook is, hij wil graag in ons hart of leven leven. Onze levens zijn veranderd door zijn, volgens zijn wil, niet de onze. Ik nodig de Heer Christian Suharto van Internet Solution, Insel, uit om de lof van de mooie familie van die tijd, Kiesje, Batera Katsi te vergezellen en de volgende lof te uiten, zolang ik Jezus volg. Mijn leven is altijd gezegend. Mijn hart is gelukkig in vrede. De Heer Jezus heeft alles gegeven. Bedankt, bedankt. De Heer Jezus gaf. De aanwezigheid van Christus in ons en de verandering die hij heeft gebracht voor allen die hem in hun hart uitnodigen, is het mooiste moment in de geschiedenis. Omdat Jezus in ons hart is, worden we belangrijk voor God, vooral voor iedereen. De schoonheid van een stad wordt beïnvloed door het bestaan van een invloedrijk persoon die in die stad geboren is. Jaarlijks bezoeken 500.000 mensen de geboorteplaats van William Shakespeare. William wordt beschouwd als de meest invloedrijke toneelschrijver in de Engelse taal. Bethlehem betekent, net als wij, niets als Jezus niet in ons leven geboren en volwassen wordt. Amen. De inspiratie van vandaag, Jezus kwam bij ons wonen, zodat wij met hem konden leven.
senang tentram, hatiku senang tentram. Semua itu Tuhan Yesus yang memberi. Terima kasih, terima kasih, terima kasih Tuhan Yesus yang memberi. Terima kasih, terima kasih, terima kasih Tuhan